Daarna kom ik dan terug naar rechts zonder demonstraties verboden. Oké. Ik ken een derde kindje daaraan. De Nederlanders weten wel eens moeten kopen. Ehi papà, papà, ma come fanno a passare? Ma quanti anni hanno quei ragazzi che vanno passare?
die bak. Dus het is nog een beetje windstaat. Een beetje kappen als stationair vliegen. La température prévue pour aujourd'hui est de 25 degrés centigrades. Même prévision pour le prochain jour. La météo nous prévoit du beau temps pour les 2 jours, 25 à 26 degrés. Petite information supplémentaire, le papa de la petite Francis Berger, délicacement, Oh, de voir, ça me fait un petit peu. Tu me dis, oui, mais quand c'est un jour, on va pas Voilà. Hey, er staat niks op. 40. De kilometer kunnen er afgevoerd worden van militaire tankop. Dat kan uitgerust met een massieve gewicht. Het kan ook uitgerust worden met andere triggers van raketten. Dit alles natuurlijk voor de nabije luchtsteun voor de lucht en de grond. Zoals gezegd, de toestellen die worden continu versneden met nachten met een circa oorzaak. Maar natuurlijk, de verdediging is gewoon ongeveer, dus het gaat ook niet uitleggen. En natuurlijk de NPG robot, activation robot, dat is een speciale scan. Mout. Nous avons bien une petite bonne bière. Your computer chooses not the best way to... The partner, he has both of them.
238 in de snit. Nou, zo ben ik wel zeggen, dat is dus een 238. Dat is een super. Allemaal gaan zitten. Dus nou een cirkeltje met zijn buikje met zijn zijde. Moet ik herinneren? Il a poussé moi contre Mélanie et Claude, alors Claude a failli tomber. We can't receive fuel in the air, so we wouldn't have to pay. I don't think there's any restriction on operating time. That I'm aware of. So you can use your phone. Hello. Gilles, il va décoller. Non, non, c'est bon, ouais. Regarde, Oh, que c'est bien fait. Oh! Il n'a pas quitté. Bruno, pas encore les prendre, ils sont tellement beaux. Non. Oh, mais regarde quand ils font ça. Ah, déjà. Je peux? vite, vite, prends-les. Bah, comme ça. J'ai l'impression de que c'était aussi parfait.
Des ailes et encore deux canons au-dessus du fuselage. Misschien ook om wat te zeggen van de capaciteit zelf in de Corsair kon een kanon gebouwd worden. Dus het kwam aan van zoveel mogelijk vuurkracht mee te nemen in de lucht. Wel nu. Ik koop zo maar per vreemd aantal. Wij evolueren een beetje mee, maar ze zeggen dat dingen geweest zelfs in onze Belgische luchtmacht. Ja, worden dat muziek? Ja, dat weet ik wel zeggen. Uiteindelijk dit gebouwd in 1951 werden dit met dan 2000 toestellen gebouwd. Waarvan er zelfs 455 dat de licentie werden gebouwd. Die werden in de toestellen gebruikt in Nederland. En dat is nog vandaag ziet was origineel een type gebruikt in de Royal Air Force Squadrons tot 63. Het toestel werd daarna opgebouwd tot een PE-11. Uit het Pentagon op 6500 voet, dus 2000 meter. We gaan als je de hoofdweg naar beneden. We hebben ondertussen contact genomen met de continenten hier op de grond. Daar hebben we hem zeker herpositioneerd om eens op de grond onmiddellijk in actie te treden. 40, luitenant van Hende 2340. Donc ce qui est spécial maintenant au langage des parachutistes, c'est qu'ils sont... Zijn ze uitgerust met een nieuw type parachute dat vorig jaar werd aangekocht. Het is een type SOV, Special Ops Vector. Dus een koepel is nog altijd een matrasvorm, maar van een grote landen en zo weinig mogelijk blootgesteld worden. Uit op zeer grote hoogte en de hoogte dan spring ik hier op 25.000 voet, dus zo'n kleine 8 kilometer hoogte, trekken vrij snel de parachute. Daarvoor zijn ze natuurlijk uitgerust met zuurstofflessen, aangezien deze grote hoogte tegen penetratie via dit systeem, dat is op grote hoogte zich vliegen. À une altitude donc de 6500 pieds, apparemment, je viens de le savoir parce que je le sais de moi-même, il y a eu des tests où ils ont sauté de très haute altitude à partir de l'extrême. Les pompiers volontaires, qu'est-ce qu'il y a fait du peuple chercher Drie groepjes van 4 parachutisten moeten vormen. Chutes d'une plus nouvelle génération qui sont beaucoup plus manœuvrables et qui permettent finalement de bien... Zowel dit jaar de militaire ploeg, waarvan de deelnemers hier vandaag ook deelnemen aan de show, meegedaan hebben aan het wereldkampioenschap valschermspringen in 1999. Donc nos parachutistes ont gagné le World Cup en 1999. La raison pour laquelle maintenant ils ont été Uiteindelijk. Dus door te trekken aan die spankoorden gaan ze dus de vorm van die artificiële vleugel veranderen, zodat ze kunnen dragen, van richting veranderen. En zelfs ook de snelheid afremmen of zelfs verhogen. Maar we zullen zien bij de landing gaan ze...
die kunnen dat zo. Of moesten ze naar de Rode Woudje? Ja, ongeveer. Waarbij kan dat het tijdens een Là-bas. wandeling zit dat uiteindelijk Là-bas. een materiaal juist onder hun voeten zich bevindt. Natuurlijk zo kunnen ze niet landen, maar dat is op zich. De mensen met zich geen comfort, misschien kunnen die dat dan nog een keer Le portefeuille de Vandermist Marie a été trouvé et il se trouve au portefeuille de Vandermist Marie a été retrouvé et il se trouve à un des stands d'information. in de jaren 30 gebruikt in de luchtwaffe. De Tigerbot is zelfs nog gebruikt geweest op onze Belgische luchtmacht in de jaren 40. En dan de Belgium natuurlijk werd gebruikt als opleidingstoestel bij de Finse luchtmacht. Sapka en Sonaka, waarbij de toekomstige ruimtevader Frank de Winne aanwezig is en ook foto's en handtekeningen zal uitdelen. Een aantal Amerikaanse vliegtuigen tentoongesteld. L'avion appelé F-15, A-10, Tornado, F-16 et tous les autres avions. Il y a différents stands ou d'attractions, entre autres il y a un stand de la Sapka Soleka où vous pourriez rencontrer ce matin. Les F-15 de Laïkonet, il n'y en a aucun qui a des trucs largués. Hein? Quand tu vois le nombre de bombes qu'ils ont larguées. Hein? Verjaardagen, dat wil zeggen, er zijn vliegtuigen die misschien niet meer op gasten gebruikt worden, maar andere bedrijven wel eens verenigingen te laten worden. Met vol enthousiasme probeert oude vliegtuigen te optrallen met hetzelfde doel. Oude vliegtuigen juist de reden hier aan het publiek voorstellen. Laat ze ook maar parkeren. Er zitten snelle dingen in om bij piloten die achterbleven op de opsporing te starten en zo snel mogelijk de piloten te recupereren. Abattu en territoire ennemi. On est sur la piste des marquetis. Wacht daarop. Dus Roger, Lodewijk, ga alsjeblieft naar de VIP-tenten. Zoek daar het informatiecentrum. Uw zoontje wacht daarop u.